Ja, dames en heren, de ondernemersvakdagen waren jarenlang een begrip in de regio. Maar vanaf dit jaar heet de ondernemersbeurs Maasvallei Expo. En Michel Hovenkamp is dé drijvende kracht achter deze beurs. Welkom Michel. Dank je. Ja, u mag daarvoor applaudisseren. Ja, wat is de achterliggende gedachte van de naamsverandering naar Maasvallei Expo, Michel? Ja, eigenlijk best logisch, want we zitten natuurlijk in Venray ook in de Maasvallei. De Maasvallei loopt van Maastricht tot en met Biesbos. En de ondernemersvakdagen is een vrij algemeen term. En een Maasvallei Expo zegt gelijk iets over het gebied waar het gebeurt. Het is dus eigenlijk een groter gebied geworden. Het is een groter gebied geworden. Ja, maar ik heb ook begrepen dat het niet alleen een naamsverandering is. Het gaat dus om een groter gebied. Het concept van de beurs is ook aangepakt en aangepast. Ja, klopt. Kun je daar wat meer over vertellen? Jazeker, we hebben geen spaan meer overgelaten van het concept zoals het er stond. We hebben heel veel geïnvesteerd aan licht, geluidsoverlast hebben we weggehaald. We hebben gezorgd voor een wat mooiere sfeer, een diversiteit aan bedrijven. De netwerkpleinen zijn samengevoegd tot één groot podium. Dus het is echt een expo waar bedrijven zich goed in kunnen presenteren. En waarom heb je ervoor gekozen om dat concept te veranderen? Werkt het oude concept niet meer? Het punt is gewoon dat EasyFairs, de eigenaar van de ondernemersvakdagen, gewoon de stekker uit de ondernemersvakdagen heeft getrokken. Omdat het commercieel niet interessant was. En de enige manier om dan een commercieel aantrekkelijke beurs te maken voor iedereen, is gewoon het hele concept veranderen. Oké. Ik kan me ook voorstellen, want er zijn ook ondernemers die jarenlang op die ondernemersvakdagen hebben gestaan. Hoe hebben die gereageerd? Laat ik het zo vragen. Nou, er waren ondernemers die zijn natuurlijk gillend weggerend vanwege het nieuwe concept. Die vonden er maar niks. We hebben ondernemers die even de kat uit de boom wilden kijken. Om te zien wat de ontwikkelingen zijn met de Maasvallei Expo. Ja. En er zijn ondernemers die het eigenlijk direct begrepen hadden. En die zagen ook direct de kansen, de mogelijkheden voor hun bedrijf om zich daar exclusief te kunnen presenteren. En dat zijn gewoon bedrijven die ook echt mee investeren in geld, in ideeën, in betrokkenheid. En dat zijn ondernemers die ook de komende jaren mee blijven doen om deze beurs tot een heel groot succes te maken in het fanreizen. Maar er zijn dus een aantal exposanten, die zijn vertrokken, maar er zijn er ook een aantal gebleven, maar dat is dus een kleiner groepje. Maar doordat het nu Maasvallei Expo heet, zijn er ook weer nieuwe exposanten bijgekomen. En zo ja, waar komen die vandaan dan? Ja, eigenlijk uit alle hoeken van de Maasvallei. We hebben ondernemers en bedrijven uit Sittard, uit Roermond, Venlo, Boxmeer, Kuik. Het hele gebied, Os, Helmond, Schaik, Mil en zelfs het Zuid-Hollandse Maasvallei, Schiedam. Oké, dus ze komen echt uit half Nederland onderhand. Absoluut, ja. En over hoeveel stands en hoeveel ondernemers praten we dan? Hoeveel deelnemers heb je inmiddels op die beurs? Ja. We hebben op dit moment zo'n 60 concrete aanmeldingen liggen. We zijn nog met een behoorlijk aantal bedrijven in gesprek. We hopen uit te komen op zo'n 89 stands, zeg maar, verdeeld over zo'n 2500 vierkante meter voor deze eerste beurs. Oké, dus er is nog ruimte voor ondernemers om aan te sluiten? Oh ja, absoluut. En dat is eigenlijk ook een van de redenen waarom ik hier zit om de Maasvallei te promoten. Want het is natuurlijk heel fijn, de Maasvallei Expo is in Venray. Als er wat meer Venrayse ondernemers meedoen aan deze beurs. Want het is een unieke kans en het is goed ook voor de andere bedrijven, de bezoekers en de andere deelnemers, dat de ondernemers in Venray natuurlijk goed vertegenwoordigd zijn op deze beurs. En waar en hoe kunnen die ondernemers die dit programma zien en denken, hey, ik moet daar toch bij zijn, waar kunnen die zich melden? We hebben een website, dat is www.maasvallei.net. Of ze mogen me mobiel bellen. Nou, wellicht dat het nu onder in beeld komt. Oh, dat gaan we absoluut regelen. Ja. Dus het is geen enkel probleem om nog contact op te nemen en om zich nog aan te melden. Wanneer is die beurs precies? De beurs is op dinsdag 31 oktober, woensdag 1 november en donderdag 2 november van 2 uur 's middags tot en met 9 uur 's avonds. En kun je ook
Want het zijn 3 dagen. Kun je ook vertellen wat het programma is? Want ik neem aan dat er ook een soort randprogramma zal zijn. Dat klopt. Er is een doorlopend programma, omdat exposanten zelf ook een presentatie kunnen geven. In een van de 3 theatertenten die we daarvoor in het leven hebben geroepen. Ja. Vandaar dat we ook heel hard hebben gewerkt om dat geluid natuurlijk te verbeteren, zodat er geen geluidsoverlast is. We hebben op elk einde van de dag sluiten we af met een bitterballenborrel. We hebben een bitterballenborrel van 7 tot 9. Ja. Dus het is best een grote club. Er zijn landelijk zo'n meer dan 100.000 ondernemers bij aangesloten. Die worden ook allemaal uitgenodigd om de beurs te bezoeken. Maar leg even aangesloten bij bitterballenborrel. De bitterballenborrel. Oké, ja, ik had er nog nooit van gehoord. Ja, het is een open netwerkbijeenkomst, landelijk georganiseerd. Ja. Waar ondernemers gewoon gezellig met elkaar van een drankje genieten en een bitterballetje. Ja, als ongeveer de helft dan komt op die beurs, dan zal het goed komen. Ja, maar niet met de parkeerplaatsen, denk ik. Hey, nou ja, dit jaar dus voor het eerst. Ja. Wat zijn je voornemens? Ga je dit ieder jaar organiseren? Of hoe moet ik dat naar de toekomst zien? Alle ondernemers die nu hebben ingeschreven op de beurs, heb ik echt moeten beloven dat het een jaarlijks terugkerend evenement gaat worden. Dus Oké. het wordt jaarlijks terugkerend. En als we kijken naar de komende editie, wanneer is die voor jou geslaagd? Wanneer zeg jij, yes, dit was goed? Ja, eigenlijk is die nu al gelukt. Want we hebben eigenlijk alles mee. Ik bedoel, alle media uit Limburg, alles aan exposure voor de expo. Ook Van de Munnikhof geeft ons de gelegenheid om de beurs te mogen promoten. Eigenlijk iedereen doet mee, dus dat is al kei gaaf. Ja. En de kers op de taart zou zijn als de standhouders direct na de beurs vragen wanneer is de volgende. Nou, laten we ervan uitgaan dat heel veel standhouders dat gaan doen. Mag ik jou heel veel succes wensen bij de allereerste editie. Dankjewel. Dankjewel.